Zet je apen. Hey guys, happy. Super leuk dit, het is super lijp. Ja? Ja. Don't ever show my mommy this. Dat stukje is zo moeilijk en zo leuk. Want het is gewoon klimmen op vlijmscherpe messen. Ja. Tell me about Die it. afbreken. Auw. Dat Oh. gaat ook mee nog inderdaad. Doe nog even één coole move, Haat.